Die is goed. Je 12e. En 2/10 uiteindelijk ook gewoon. Dat moet een goed gevoel zijn. Ja, vooral omdat ik eigenlijk voor mijn doen niet heel makkelijk had het hele weekend. Op een of andere manier kreeg ik niet die rondetijd eruit die ik wou. Gewoon omdat ik niet de juiste balans in de auto had. En dat duurde ook gedurende de quali, zeg maar, net wat te lang voor mijn gevoel. En dan moest het op de laatste run aankomen. En toen kreeg ik het wel voor elkaar. En daar ben ik natuurlijk wel heel blij mee. Veel vol vleugels eraf. Met veel aan de volvleugel veranderd, leek het wel. Wij konden het niet zo goed zien. Maar zat daar nou juist die crux? Nou ja, tijdens de kwalificatie kan je natuurlijk alleen maar de voorvleugel aanpassen. Gedurende het weekend hebben we best wel wat dingetjes aangepast aan de auto. Soms is het natuurlijk ook iets makkelijker werken om gewoon even de vleugel eraf te halen. Oké, dus dat was het eigenlijk wel. Druppeltjes aan het eind. Checo zei dat hij er last van had, dat het daarom zijn pole verloren is gegaan. Had jij er veel last van? Het is denk ik ook een beetje meer zeg maar je vertrouwen in de auto. Kijk, ik zat op een hele goede ronde en ik begon een beetje te druppelen. Dan misschien in die laatste sector rem je net wat vroeger dan dat je normaal zou doen. Dus ik verloor ook wel iets in die laatste sector. Want ik had eigenlijk al mijn tijd gewonnen tot en met bocht 11. Uiteindelijk is het allemaal goed afgelopen. Maar ja, het is natuurlijk niet fijn als dat gebeurt. Maar hoort erbij. Elke pole is goed, elke pole is belangrijk. Maar deze is wel belangrijk hoor, hier. Nou ja, op elk circuit wat nu komt natuurlijk wil je zo hoog mogelijk starten. Zoveel mogelijk vooraan. Niet verwacht om eerlijk te zijn, voordat we hier begonnen zeg maar het weekend en ook naar de eerste training. Maar als team zijn hebben we denk ik wel weer goed rechtgetrokken. Een perfect uitgevoerde kwalificatie, denk ik. Als ik alles zo heb gezien en opgeteld. Maar als hele team zijn er ook. Dus daar ben ik heel blij mee. Succes morgen.